Ja, mijn naam is Sanne van Miechem. Ik ben medewerker toerisme en economie bij de gemeente Gulpen-Wittem. En daarnaast ook CITA-SLO-coördinator. Maar ja, wat is CITA-SLO nou precies? CITA-SLO is ontstaan in Italië. Het is een internationaal netwerk van gelijkgestemde gemeenten die kwaliteit van leven erg hoog in het vaandel hebben staan. Het is ontstaan uit de slow food beweging. Misschien wel iets beter bekend bij de aanwezigen. Maar in 1999 hadden een aantal Italiaanse burgemeesters het idee van, nou ja, slow food, dat gaat vooral over de streekproducten. Maar het is veel meer dan dat. Ook in de rest van de gemeente, zeg maar, kunnen wij bewust leven, kwaliteit leveren. Dus zijn zij de CITA-SLO-beweging begonnen. Gemeente Gulpen-Wittem is daar sinds 2018 bij aangesloten. U ziet het hier al, er zijn over de hele wereld 296 gemeentes aangesloten. Over 33 verschillende landen. Dus dat gaat echt van Noord- en Zuid-Amerika tot Australië, tot China, eigenlijk door de hele wereld heen. Maar zijn ze slow? Dat is eigenlijk de vraag die we heel vaak krijgen. Ook omdat het natuurlijk het beeldkeurmerk is een slakje. Maar ze zijn niet langzaam. Het gaat juist om het bewustzijn. Dus een slak gaat wel langzaam vooruit, maar gaat ook bewust vooruit. En neemt eigenlijk zijn hele bagage mee. Dus dat, ja, vandaar het beeldmerk, het slakje. Naast het internationale netwerk hebben we ook een nationaal netwerk. In Nederland zijn dat 10 verschillende gemeentes. In België zijn dat 8 gemeentes, als ik me niet vergis. En daar werken we ook veel mee samen. Dus vooral het nationale netwerk in Nederland hebben dezelfde visie, kunnen elkaar ondersteunen. Als je een vraag hebt van, hey, ik loop tegen bepaalde dingen aan. Je bent een gelijkgestemde gemeente die op dezelfde manier eigenlijk functioneert. En dat helpt heel goed. En in de gemeente, zeg maar, van Gulpen-Wittem, wij zijn heel uniek eigenlijk in de wereld, want we hebben 3 verschillende CITA-SLO-gemeentes naast elkaar. Dat is IJsselstein-Margraten, Gulpen-Wittem en Vaals. Ja, wat het gebied natuurlijk ook wel weer typeert, dat wij gewoon een heel mooi en belangrijk gebied zijn. Kijken. Maar wat houdt het nou precies in? CITA-SLO-gemeenten staan eigenlijk voor kwaliteit van leven. Dat is de grootste noemer waar alles onder valt. Maar dat houdt ook in dat je een bepaalde identiteit hebt als gemeente zijnde. Je hebt een waardevol landschap waar je heel zuinig op bent. En wat ook voor jou als gemeente spreekt. Zo is Gulpen-Wittem een van de weinige gemeentes met veel heuvels en dalen. Dat komt ook weer ten goede aan de wijnbouw die we in onze gemeente natuurlijk hebben. Als ik mij niet vergis hebben we op dit moment 12 verschillende wijngaarden in de gemeente. En die zorgen natuurlijk ook weer voor een heel mooi streekproduct. Ook dat is een van de kernwaardes van CITA-SLO. Binnen de gemeente hebben wij een aantal CITA-SLO-ambassadeurs. Want als gemeente kan je het niet alleen. We zijn het ook niet... we zijn het geworden omdat we het al waren. Niet omdat we nu ineens anders doen wat we al jaren doen. We zijn het omdat we doen wat we deden. In 2018 zijn we dus benoemd. Maar eigenlijk waren we jaren daarvoor als CITA-SLO-gemeente. Maar hadden we alleen het predicaat nog niet. We hebben op dit moment een 15-tal ambassadeurs. Dat loopt van een schaapskooi tot een bloemist. Dat gaat naar een horecabedrijf. Maar ook een wijnbouwer of een wijnboer. Wellicht bij jullie bekend. Oh, dit zijn het allemaal. Domein Aldenborg, gelegen in het mooie IJs. Een wijnboer die het op een andere manier doet. Ik heb mij heel erg laten inspireren door deze meneer. Ik heb hem helaas niet hier gezien. Tijdens een bedrijfsbezoek bij hem vertelde hij mij wat hij nou precies doet en hoe hij dat doet. En hij maakt gebruik van oude Romeinse technieken om zijn wijn te telen en tot een wijn te komen. Dus een stukje cultuurhistorie. Maar ook zeker het stukje ambacht komt daarin naar voren. Hij is heel erg bezig met een stukje duurzaamheid en een stukje biodiversiteit. Hij maakt namelijk geen gebruik van anorganische en organische pesticiden. Wat natuurlijk
best wel lastig is. Ik kijk vooral naar jullie, want jullie zijn daarin de experts, denk ik. Om daar een goede wijn of een goede druif uit te krijgen. Want je hebt nou eenmaal gewoon soms last van de natuur die je druiven opeten. Ja, als je dat niet kan bestrijden, dan wordt dat toch wel een lastig verhaal. Maar hij maakt daar geen gebruik van. Wat zorgt voor eigenlijk een heel kwalitatief en mooi streekproduct. Wat volledig in het kader van de kernwaardes van Citaslow tot stand komt. Dan nog even heel kort. Ik weet niet of er vanochtend al over gesproken is, over de route Van. Dat is in Gulpen-Wittem is de eerste route Van ooit ontstaan. De gedeputeerde vertelde net ook al van het beste kopie is het origineel. Nou, dat is hier in ieder geval ook zo. Het loopt langs 6 verschillende wijngaarden, over 10 kilometer ongeveer. Dat geeft eigenlijk al aan hoe glooiend ons landschap is. En die willen wij graag zo behouden. En dat staat ook weer voor Citaslow. Gewoon het behouden wat goed is. En dat was eigenlijk in een notendop wat Citaslow is. Mochten er nog vragen zijn, dan spreek me gerust even aan.